Welkom dames en heren, het is de 22e week. In deze week heb je mee te maken met geheim. Geheim over some sort of a fraudulent documentatie. Over that weegschaal zit to create a work permit and work documents for people uit het buitenland om in Nederlands binnen te komen. Deze mensen gebruiken bestanden mensen informatie in Nederlands and create some sort of a fraudulent work permit and that sort of a thing om mensen te geven in Nederlands terecht te komen. Dus mensen is nou van op de hoogte. Dat is een weegschaal en een kreef. Een weegschaal en een kreef worden gepakt in deze week. Je ziet de energie van de 6 van zwaarden. En is hier voor een weegschaal. Omdat mensen is nou achtergekomen wat dus weegschaal heeft gedaan. Moeilijkheid. Ik zie dat een ram zit in zichzelf na te denken. Sommigen van jullie dat is in een relatie met een ram. Een ram nou begint te zien, de illusion. Een ram zat voor jaren met u. En nou een ram begint zelf te vinden en in de illusion van u te zien. Moeilijkheid van de Leo. Ik zie een ram nou recognize dat je verbruikt Leo. En jij en de Leo had some sort of a relatie. Now, the Leo is in the house of the Waterman. Dus mensen nou recognize. Ram is nou van op de hoogte en recognize dat je licht over iets wat je hebt gezegd. Jij had gewoon een relatie met de Leo. De Ram wil geen communicatie met de Leo, omdat de Ram is nou van op de hoogte dat je hebt gelegen en bedrikken over de contacten over de contact met de Ram. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat Ram nou really recognize that jullie Waterman en een Leo hadden een affair. En dat jullie Waterman en een Leo probeer iemand anders informatie en Leo in Nederlands uit trek te komen of een illegal alien in Nederlands iemand bestanden informatie te geven en dat was je coworker. Een boodschapperperson moet wat geld even gaan terugbetalen. Mensen hebben nou inzicht en recognize wat een boodschapperperson heeft gedaan. Geen probleem met geld. Ik zie communicatie tussen jullie en de kreven en geen problemen met geld. Een maakperson wil niet collaboreren. Een maakperson is nou van op de hoogte wat een scorpion. Maakperson nou weet dat een scorpion have some sort of a connection with the ex. Okay, dus een maakperson wil niet collaboreren of wil geen connectie met sommige van jullie luchtmensen. Want een maakperson nou is van op de hoogte dat jullie luchtmensen was van op de hoogte over een scorpion. En dat jullie luchtmensen weten dat de boodschappen had some sort of a connection with a scorpion. Mensen is nou van op de hoogte. Ik kreeg op de werkplaats dat jullie zitten. Een beetje fun te hebben. Of jullie zijn in some sort of a verkering. Mensen is nou van op de hoogte. De kreefvrouw is nou van op de hoogte. Dat kreef ook had some sort of a ook een relatie met een Leo. Dus verdriet is hier voor een weeskaalvrouw. Verdriet is hier voor een jonge dame. Iets over een jonge dame, een reisdocument of zo. Mensen is nou van op de hoogte over een Leo. En een kreef, een reisdocument is niet goed. Mensen nou zitten bekijken en Leo, een kreef en een Waterman reisdocument. En recognize dat die mensen hebben hetzelfde informatie daarop. There is some sort of a communicatie. En de communicatie is zoiets als iemand wil niet collaboreren. Okay? De 8 van staven is in de lucht. Iemand wil niet connecteren met een situatie. Iemand is zoiets als
it is what it is, oké? Iemand heeft geen interesse om conflict te creëren. Iemand is zo, it says, figure it out, oké? Iemand is zo, it says, nee. Ik zie dat mensen is nou van op de hoogte. Ik zie de geheim mensen is nou van op de hoogte en kom achter dat er weeskal gaf een waterman some sort of a document and gaf it, the waterman gaf it aan de Leo. There is some sort of a fraud in Nederlands waar een groep of mensen van South America creëren fraudulent documentatie om mensen in Nederlands terecht te komen. Okay? En deze fraudulent bendes allemaal worden opgepakt. Omdat de overheid is zo, het zegt nee. Dat kan niet meer. Oké? Een zeik is over voor een vriend. Een vriend nou recognize dat hij vroeger deze persoon deed heel veel stiekem dingen. Echt, deze persoon is echt een slang. En deze persoon had recognized dat je koopt het niet meer. Je bent zo, het says, ja, je hebt er geen zin in. Je koopt het echt niet meer, oké? Leo en het stier draait zijn rug aan een vriend of een kennis. Een stier nou is van op de hoogte en recognize dat deze persoon is niet kosher. Dus een stier is zo, het says, nee, ik wil hier niks mee te maken. Deze stier is zo, het says, laat me uit dus. Een stier komt achter dat de DNA voor een kind is zo, het says, mensen zoeken de DNA op voor een kind. Dat deze DNA is, deze kind is niet voor hij of zij. Er is conflicts over een kind. Ik zie een Scorpion have huge conflicts met sommige van jullie waterman. Sommige van jullie luchtmensen over een kind. Dat is huge conflicts als die person gaat weglopen van een connection of een relatie. Mensen nou recognize dat een letter, een brief, een brief is voor mensen nou recognize dat iemand heeft access some sort of a data, maar de data is voor een standbox person, oké? Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat data en informatie dat de Leo heeft is van een standbox person en mensen is nou van op de hoogte dat een weeskal gaf een waterman person, dus documentatie. De Leo is connected met de waterman. Dus heel veel dingen komen uit in deze week, dames en heren. Deze week leidt op en laten zien heel veel corruptie, heel veel leugens van mensen. Een boodschapper moet best veel geld even gaan terugbetalen. Een crave, vrouw is nou achtergekomen dat de crave had some sort of a verkering met de Leo. Mensen recognize dat de waterman was ook in some sort of a verkering met de Leo. Jullie waterman mensen moet best wel kinderbijslag even gaan betalen. Omdat een kind is niet voor een stier. Een stier gaat weglopen. Nou, als je kijkt in de huis van de stier. Communicatie tussen een stier en een crave levert op heel veel positieve informatie. Dus de waarheid is nou boven water gekomen. Mensen krijgen inzichten. Een vriend, een stier gaat echt tegen jullie luchtmensen. Een stier wil niet betrokken in jouw issue, jouw problemen. Een stier is zo, het says nee, ik moet niks met deze dingen doen. Oké? Een stier nou komt achter dat jullie waterman of jullie luchtmensen zijn de vader van een kind en hij niet. Dus een stier gaat echt alle connectie behind met jullie waterman, omdat deze, met jullie luchtmensen, omdat deze stier is nou van op de hoogte en recognize echt wat jullie was aan het doen. Dus er is conflicts. Een visperson heeft conflicts over een kind. Oké, mensen gaan nou achterkomen, DNA gaat laten zien dat een kind is niet voor iemand. Oké. Ja.
Dus mensen in authority zitten nou om te bekijken een situatie en recognize dat een weegschaal uit some soort van documenten opgevraagd en een leer gegeven. En deze leer wordt gepakt. Omdat de documenten dat deze weegschaal aan opgevraagd is niet voor alleen. Oké, so dat is some sort of a criminal organisatie dat is in Nederlands vanuit South America. Dat zit bestand de Nederlandse informatie te verbruiken om andere mensen vanuit South America in Nederlandse terecht te komen. En mensen is nou van op de hoogte. Namaste.